gezien de tijd moeten we een beetje snel zijn. Dus wil ik nu Pandit uitnodigen. Panditji. We hebben Pandit Bhavani Bhik in ons midden. Hij is van de week ook op de radio geweest voor de mensen die hem hebben gehoord. En ik wil nu het woord aan hem geven van wat zegt de religie hierover. Alsjeblieft. राम राम नमस्कार आप सभी के स्वागत है ik heet u allen welkom goedemiddag een moeilijk moment om hierna iets te zeggen goed, het is de realiteit van het leven ik moet dank zeggen aan Amberenji hij heeft in hele goede bewoordingen in het kort duidelijk gezegd waar we voor staan en voor mij makkelijker gemaakt door te zeggen helder in één zin, heel kort, geen moeilijke samengestelde zin, maar gewoon waar het op neerkomt, het staat niet in de geschriften. Wat staat er dan wel? En dat wil ik even belichten. Wij hebben, als we teruggaan naar onze geschiedenis van Bharat Desh, daar moeten we beginnen met de roots. Ik ben vanuit mijn studie ook beland vanuit mijn roots. Kul Bhavani Bhik is vanaf India al pandit. En het gaat van vader op zoon. En tot nu toe zetten we het voort. Probeer het op een goede manier te doen. En te doen zoals het hoort. Santoos, khushi, met tevredenheid en blijheid. En niets meer en niets minder. Het gaat om de liefde voor elkaar, prem, die we moeten verspreiden. En dat is het belangrijkste wat moet zijn. Ik ben geen Bhagwan, ik ben geen God. Ik kan u alleen helpen om tot die goede lieve Bhagwan, deel, Devi te bidden. Dat is mijn enige nederige taak. Meer ben ik niet. Ik ben niets eigenlijk. Ik ben alleen iemand die u graag zou willen helpen in dat geheel. Maar we hebben bagage meegenomen. Meegekregen. Zoals de heer Rambaran zei, we hebben te maken met onze karma. En daar hebben we bagage meegekregen van vorige levens. Maar we hebben ook een bagage van onze cultuur, van onze sociale maatschappij en een bagage van onze religie. Als we geloven, dan geloven we in onze religieuze richtlijnen. Akhanda Vishwas, het geloof zonder twijfel, dat Hanuman is zoals hij is. Ik wil het historisch gedeelte belichten zodat ik begrijp waar het om gaat. Waar is het begonnen? De wetenschappers zijn het eens met elkaar dat het niet in de Veda's zit. Het zit niet in de Korans, niet in de Samhita's, niet in de Brahmanas. Nergens zit hij niet in. Mevrouw vroeg of in de Ramayana was, ook dus niet in de Ramayana. Hoe is hij dan bij ons binnengeslopen? Door studie van dit, het antropologisch gedeelte van leven, het antropologisch gedeelte van waarden en normen in een maatschappij. Door mijn achtergrond voelde ik me geroepen om ook een beetje in te graven en zo kwam ik dan in de Mahabharat. En dat is de grote India van toen. En dat was dus niet zoals we India nu kennen. Daar hoorde Pakistan, we kennen de geschiedenis van Bangladesh en Pakistan. Ja, die zijn recentelijk afgescheiden eigenlijk. Als je het in bestek van jaren meet. Maar daarnaast had je dan Afghanistan die nog ook bij de Bharat Desh hoorde. Nepal hoorde nog bij Bharat Desh. Grote stukken van Iran hoorden bij Bharat Desh. En die zijn later afgescheiden. De volken vanuit het noorden
uit de Iraanse hoogvlakte, dat waren dan meer de strijdersvolken, de kasten van de strijders, die zijn India binnengetrokken, die zijn binnengekomen en die hebben die cultuur en de traditie en de religie die er is, een beetje vermengd met hun religie, cultuur en traditie. Dus ondanks dat ze grote delen hebben veroverd van India, vonden ze toch de cultuur, die religie die ze tegenkwamen in India toch groter dan wat zij meebrachten en hebben die van India omarmd. Maar zoals het altijd gebeurt, in zo'n situatie waar twee volkeren elkaar ontmoeten, je vergeet toch niet je eigen ding. In Suriname, waar ik woonde, dan had je op Palmzondag, hadden onze buren moesje, dan hadden we moesje, vond het heel leuk, ze kon heel lekker bonjo bakken. En moesje die ging dan in de witte kleren met een kotomissie en met een mooie hoedje, ging ze naar de kerk. En als ze terug waren, dan hoorden we de wind die preek. Ze waren christen, maar ze deden hun dingen ook. Wat ik nu vertel, wat ik dit vertel, is dus niet om iemand te bekritiseren, om leert al wat dan ook, maar het is gewoon een voorbeeld dat we toch als twee culturen elkaar ontmoeten en bepaalde dingen meekomen of blijven hangen. De Iraanse, dat volk die toen kwam, de Scythians, die zijn Noord-India binnengevallen en die hebben een gebruik meegenomen van de Arabische wereld. Dat was dan nog ver voor de islam. Een gebruik waarbij als de koning, de keizer, de voorganger kwam te overlijden, dat de vrouwen werden meebegraven. De da's en dacies, de huishoudsters en mensen die hem hielpen, die werden levend meebegraven. Deze mensen komen in India aan en wat vinden ze? Ze vinden in onze geschriften het verhaal van Sati, de gemalin van Shiv Bhagwan. En van Savitri. En wat doen ze? Ze zeggen oké, dat ziet er beter uit. Dan hoef je geen grote graf te graven. Maar hupsakee, op één brandstapel gaat de hele boel in. Dus wat deden ze? Als hun voorganger kwam te overlijden, hun koning kwam te overlijden, dan maakten ze een mooie brandstapel en daar gingen de vrouwen van hem op. En ook de helpers, dus de dacies, die werden direct mee verbrand. Ten onrechte is men dat sati gaan noemen. De weduweverbranding mag nooit sati heten, omdat sati हम लोग की माता माफ करे, sati Parvati हम लोग बोला जाए, sati Savitri बोला जाए, niet met de gedachte van die verbranding. Maar u weet hoe het gaat, communicatief was het niet zo goed ontwikkeld, het ging van mond op mond, van zien en nadoen, en men is het toen gaan interpreteren bij het volk, zoals we op die mooie schema zagen van meneer Lamberen. Het volksgeloof is het gaan omarmen, dat gebruik. En dat het gebeurde, is gelukkig in 1829 door Ramaraj Roy, samen met de toenmalige heersers, is er een verbod gekomen erop dat de weduwen werden verbrand. Voor die wetgeving van 1829 waren er een paar honderd die officieel zijn geteld. Wat men niet wist, weet men niet. Maar de cijfers die we hebben, statistisch, die we konden vinden. Daarna hebben we ook gezien dat in 1987 een 18-jarig meisje, die weduwe werd, zichzelf vrijwillig heeft aangeboden om te mogen meeverbranden. En in 1999 is een hysterische vrouw, die weduwe werd, is gesprongen op de brandstapel. En ze kon haar niet redden. Maar gelukkig gebeurt dat niet. Tenminste statistisch. Wat we niet weten, weten we niet. Maar nu komt het belangrijkste van wat ik aan het vertellen ben.
Als je iets doet, doe je het niet voor niets. Als ik hier sta vandaag, dan sta ik niet voor niets. Vandaag sta ik hier omdat deze vereniging die hier dit heeft georganiseerd, het samen met ons wil bespreken en samen een standpunt wil innemen, ons zo ver krijgen dat wat niet goed is weer goed recht wordt gezet. Dat is het belangrijkste. Dus ik sta hier ook, zodat ik straks met een tevreden gevoel kan weggaan van jongens, we werken aan iets om het recht te zetten, om die grote pijn, het verdriet weg te nemen. Het grote onrecht weg te nemen. Dat kunnen we samen doen. Je kan het alleen doen, maar als je het samen doet, ben je sterker. En dat is wat mij hier vandaag heeft gebracht, dat we het samen doen. Als je iets doet, ja, dan verwacht je iets voor terug. Dus de satieverbranding, men ging ervan uit dat als de weduwe verbrand werd, de overgebleven familieleden heel erg gelukkig zouden zijn. Ze zullen verlost zijn van ziekte. Ze zouden nooit meer in aanraking komen met ellende. Ze zouden rijkdom kunnen vergaren. En het zou ze altijd belukt staat op hier die 7 generaties daarna zou het goed gaan met hen. Dat is wat men heeft aangenomen toen. Maar als je iets aanneemt, als ik zeg nee, dan kan nee, dat woord nee nooit zijn gevormd als er geen ander woord tegenover was. Anders is de noodzaak voor het maken van een woord met de betekenis nee en wat je erachter begrijpt niet nodig. Dus is er ook ja aan de andere kant. En daar zie je het gevolg dan. Men neemt aan, er is nergens geschreven, nergens neergelegd, geen afspraak gemaakt. Dus als de weduwe zich laat verbranden en daarmee bewerkstelligt die ook er staat op hierdie koel, de 7 generaties daarna gelukkig zullen zijn, dan als ik het niet doe, wil dat dan zeggen dat die 7 generaties ongelukkig zullen zijn. En vertaal het maar. Waarata we Widuwe Bhage Piche Lukai. Die film heeft me net aangegrepen. Klopt precies. Parche ke समय was uit de rij gehaald. ओके कन्यादान करेगा अपन एक बिटिया ओके चाहे कोई के खोजे के ना कि वो कन्यादान कर सके जब हम रहेला तो काम ना हो सके. Er kunnen anderen mij afschieten, maar het maakt mij niet uit, omdat het niet zo is, het hoort niet zo te zijn. Die vrouw heeft het recht om het te kunnen doen. Dat stukje moeten wij goed begrijpen. En dan moeten we ook begrijpen dat de mensen die het ons verbieden, het niet slecht bedoelen. Maar een traditie, een gebruik, ik wil het niet eens traditie noemen. Een gebruik voortzetten die gewoon uit aanname is gegroeid. En laten we eerlijk zijn, als je iets aanneemt, kan het een wet worden. We hebben hier in Nederland rijden we allemaal rechts. In het verkeersboek, die wetgeving die we hebben, heb ik hem nergens gezien. Maar we doen het wel. Er staat nergens geschreven rechtsrijden. Minstens als je rijinstructeur je instructies geeft, zegt hij het mondeling. Maar het allerbelangrijkste wat hier dus plaatsvindt, is een aanname door gewoon aan te nemen van oh, dus je zoekt naar een hikul mee, dat doe ik. Als er geen geluk is voor de mensen, dan zal er ongeluk zijn. Dus die arme widow, als u hier zit, dan wil die ook niet meer deelnemen aan die parchai van die dulha. Je wil het nieuwe, het verse geluk, wil je niet alvast ongeluk meegeven. Dat doet ze maar niet mee in die katha. Dan komt er dat meisje met een mooie tika om op de voorhoofd te zetten en dan zet die arme vrouw de hand. En dan word ik emotioneel.
Want dat mag niet. Waarom moet een mens zo behandeld worden? Kan niet. Dit is onrecht. Dit is een dolk in jezelf steken. Mijn eigen moeder, mijn eigen zuster, mijn eigen dochter. Dat wilt u ook niet. Laten we dan met z'n allen een vuist maken, zoals de heer Ramaran zei. Assertief zijn is geen belediging. Assertief zijn is een deugd. Dankjewel. Dat zijn sterke woorden, krachtige woorden. Ja, zeker. Het feit alleen al dat Pandit als een kenner van de religie, van de geschriften tegen ons zegt, het staat nergens in wat wij aan het doen zijn. Dat we dit zomaar over hebben genomen omdat het ooit ergens is begonnen. We wisten niet waarom we het deden. Laten we eerlijk zijn, er zijn genoeg dingen in onze tradities, wat we doen in onze cultuur, waar we niet eens precies van weten waarom we het doen. Ik kan er een scala van opnoemen. Een van de dingen waar ik zelf tegenop ben als iemand komt overlijden, kaalscheren. Daar ben ik niet mee eens. Het staat nergens op. Maar we moeten het doen, we doen het gewoon. Want niet is het niet zo dat ik bij deze, ik zeg tegen hulpverleners heel vaak als ik ze informatie moet geven hoe ze onze cultuur moeten benaderen, zeg ik altijd, laat je oma thuis. Het zal bij deze ook niet helpen. En dan bedoel ik met oma's, niet zoals wij denken, nee. Onze oordelen, onze mening en onze aannames. Als we die nou thuis laten en mensen benaderen zoals het hoort, zoals het recht is, zoals ik behandeld wil worden, zou ik de anderen gaan behandelen. Zou dan al niet helpen om hiermee verder te gaan.